De luchtkwaliteit in Zeeland laat te wensen over, blijkt na onderzoek in opdracht van de gemeente Terneuzen en de provincie. Met alle gezondheidsrisico's van dien. Kanker, longkanker, luchtwegaandoeningen, COPD en vroegtijdige sterfte. En verder in deze Zeeland nu. Dieren worden nog steeds gedumpt. En overvallers hoeven niet terug naar de cel. Goedenavond. We hebben het altijd tegen elkaar over die gezonde zeelucht in Zeeland. Mensen zouden er zelfs speciaal voor naar onze provincie verhuizen. Maar dat blijkt toch allemaal iets anders te liggen. De concentratie fijnstof is overal hoger dan de advieswaarde van de Wereldgezondheidsorganisatie, de WHO. En ook blijkt er in Zeeland veel uitstoot van stikstofdioxide te zijn. Dat blijkt uit een onderzoeksrapport van de GGD in Zeeland in opdracht van de gemeente Terneuzen en de provincie. De scheepvaart is de grootste vervuiler van Zeeland, gevolgd door de industrie, landbouw en houtstook. Ook in de witte gebieden op dit kaartje wordt de advieswaarde van de uitstoot van fijnstof van de Wereldgezondheidsorganisatie overschreden. In de kanaalzone en de gemeente Hulst zijn de waarden het hoogst. Ook stikstofdioxide is een boosdoener. Dit is vooral aanwezig in de gemeente Terneuzen en Vlissingen. Zowel fijnstof als stikstofdioxide kunnen ernstige ziekten veroorzaken. Ja, het zijn meerdere negatieve gezondheidseffecten waar luchtverontreiniging voor kan zorgen. Het kan gaan om astma bij kinderen, beroertes bij 35-plussers. Die zijn het meest gerelateerd aan luchtverontreiniging. Maar er is ook nog kanker, longkanker, luchtwegaandoeningen, COPD en vroegtijdige sterfte. Het onderzoek van de GGD is een nulmeting van de luchtkwaliteit in heel Zeeland, in opdracht van de gemeente Terneuzen en de provincie. Ik denk dat we de adviezen echt nog goed moeten wegen met elkaar. Het onderzoek is net uit, dus dat vraagt ook van ons om dat nog even echt goed te bestuderen en te kijken wat staat daar nu precies in. Maar we blijven natuurlijk, en dat doen we ook nu al, in gesprek met de bedrijven in de omgeving om te kijken welke stappen kunnen we nog zetten bovenop hetgeen we nu doen. Maar ik vind het ook belangrijk om te benadrukken dat we echt voldoen aan die Europese grenswaarden en dat de inzet die we plegen is om het nog een stuk beter te maken in Zeeland dan dat het nu is. Bij die Europese grenswaarden plaatst de GGD een kanttekening, want die houdt met meer rekening dan alleen de gezondheid. De grenswaarden van Europa die hebben ook een boel economische en politieke belangen, waardoor dat die minder streng zijn dan de waarden van de Wereldgezondheidsorganisatie. De provincie komt nog niet met een concreet plan. Zo is het nog onduidelijk wat bijvoorbeeld de grootste vervuilers moeten doen, de scheepvaart en de industrie. Maar in het onderzoek staat ook dat we zelf wat kunnen doen. Zo zouden we bijvoorbeeld minder moeten stoken en minder vaak de auto moeten pakken. En dat is de uitstoot waar de inwoners met name aan worden blootgesteld. Dus daar zijn zeker hele grote stappen te zetten om juist dat aan te pakken. Volgens het rapport hebben inwoners van Terneuzen, waarin de kanaalzone hoge concentraties fijnstof en stikstofdioxide werden gemeten, de meeste last van de slechte luchtkwaliteit. De mensen kunnen daar blijven wonen, maar moeten ook hun steentje bijdragen. Die mensen kunnen daar met een gerust hart blijven wonen. Maar we willen nog steeds een beroep doen op gemeenten en ook op de inwoners zelf, om toch stappen te zetten om die luchtverontreiniging terug te brengen. Want ieder stapje wat gezet wordt voor schone lucht is een stapje naar gezondheidswinst. Het is duidelijk wat we zelf kunnen doen. Het is nu de vraag wat de Zeeuwse gemeente en de provincie gaan doen. De haven van Antwerpen krijgt een luchtafweersysteem dat onder meer vliegtuigen, raketten en drones uit de lucht kan schieten. Volgens de Belgische premier Bart de Wever is dat systeem al besteld in samenwerking met Nederland. Volgens een deskundige bestrijkt de luchtafweer een gebied van tientallen kilometers, waardoor dus ook een deel van Zeeland onder de bescherming zou gaan vallen. Door de toegenomen spanning in de wereld zijn er zorgen over de kwetsbaarheid van onder meer havens. Projectontwikkelaar Dormio mag nog steeds een hotel bouwen bij Biggenkerken, heeft de rechter beslist. De projectontwikkelaar had een vergunning voor zo'n hotel op het vroegere kaasboerterrein. Maar de gemeente trok die vergunning weer in, omdat de bouw niet op gang kwam.
Maar die intrekking was onrechtmatig, oordeelt de rechter. Toch blijft de vergunning ingetrokken, maar moet de gemeente Veren van de rechter wel de bezwaren tegen het plan opnieuw bekijken. Omwonenden zijn fel tegen zo'n groot hotel met honderden bedden, omdat in Biggenkerken zelf maar 600 mensen wonen. Het is nog steeds niet duidelijk waar de granaat vandaan komt die eergisteren is gevonden bij Henksdijk. Volgens het ministerie van Defensie is het een oefenbrisantgranaat. Op de gevonden granaat was ook een plaatje van een doodshoofd te zien. En eerder was er een grote militaire oefening in Zeeuws-Vlaanderen. Maar Defensie zegt dit soort granaten niet te gebruiken bij hun oefeningen. De herkomst blijft dus onduidelijk. De EOD heeft het oefenexplosief gisteren weggehaald. 2 nieuwe bewoners houden de wijk Nieuw-West in Zierikzee al wekenlang uit zijn slaap. Want het gaat om 2 hanen die overdag onschuldig rondscharrelen, maar midden in de nacht luid kraaien en daarmee hele straten wekken. Voor de inwoners van de wijk lijkt de rust terug te keren, want er ligt een mogelijke oplossing op tafel. Dit zijn ze, de 2 oproerkraaiers die de omgeving van de Kabbelaarsbank op stelte zetten. Ze zijn hoogstwaarschijnlijk 3 weken geleden gedumpt in dit parkje. Buurbewoners liggen er wakker van en de dierenambulance Schouwen-Duiveland wordt sindsdien plat gebeld met het verzoek om de dieren op te halen. Wat doet de dierenambulance? Die helpt dieren die in nood zijn. En dat is hier niet echt het geval. De hanen zijn gezond en weten zelf genoeg voedsel te vinden. Toch wil de dierenambulance helpen om ze uit deze omgeving weg te halen. Dat lijkt alleen niet eenvoudig, want er is nog geen opvangplek. Toch loert er hoop op een rustige plek waar de hanen straks niet worden opgejaagd. Sinds gisteren en eigenlijk vanmorgen kwamen er wat concrete aanbiedingen van mensen die zeggen van nou, wij hebben wel een plek, dus misschien kan die haan wel bij ons. Waar die locatie is, wil dierenambulance Schouwen-Duiveland niet zeggen. Ze zijn bang dat er op die plek anders meer dieren worden gedumpt. Maar de hanen lijken dus hun langste tijd in Nieuw-West te hebben gehad. Ja, die hanen zijn dus door iemand gedumpt. Een probleem dat vaker speelt in Zeeland, zoals bij kinderboerderij De Klepperhoeve in Middelburg. Het komt wel een paar keer per jaar voor dat er hier dieren gedumpt worden. Ja. En dan gaat het voornamelijk om konijnen, hanen en vogels. Maar waarom doen mensen dat? Er zijn mensen die eigenlijk niet anders kunnen door verhuizing, scheiding, overlijden, ziekte. Die vinden het heel erg om hun dieren af te moeten staan. Er zijn ook echt wel mensen die zeggen, ja, god, ik heb een konijntje voor mijn kind gekocht. Maar ja, die kijkt er niet meer naar om en het beestje is nou 8 maanden en nou ja, dan moet hij maar weg. Dus dat zijn eigenlijk ja, de onbezonnen aankopen. En ja, daar is het beestje de dupe van en dat is natuurlijk heel sneu. Vorig jaar zijn er daar 4 jonge haantjes over het hek gegooid. Het was toen ijskoud, dus toen wij hier 's ochtends kwamen was er 1 was al dood. De ander was op sterven na dood. En ja, die hebben we gelukkig wel nog kunnen redden. Dus die zijn ook naar Stichting Dierenwelzijn gegaan en die hebben ze op kunnen lappen. Millie wil nog wat meegeven aan de kijkers. Ja, een kinderboerderij is geen opvang. Dus ja, vandaar ook dat wij niet de juiste partij zijn voor het aanbieden van dieren. Hij zou het casino in zijn woonplaats wel even overvallen, dacht een man uit Sluis in september 2023. Dat liep uiteindelijk toch net even anders. En vandaag stond hij samen met 2 anderen voor de rechtbank. De 36-jarige man heeft zich goed voorbereid. In zijn tas zitten een masker, handschoenen, tie-wraps en een nepvuurwapen. Waar hij echter niet op heeft gerekend is de medewerker van het casino die hij onderweg tegenkomt op een trap. Daar schrikt hij zo van dat hij van de trap valt en zijn pols breekt. Medewerkers overmeesteren de man waarna de politie wordt gebeld. En tijdens een verhoor begint de man te praten en vertelt dat hij samenwerkt met nog 2 anderen, een man en een vrouw. En ook zij worden aangehouden en staan vandaag voor de rechtbank. Ja, verslaggever Rick Bolt was vanochtend in de rechtbank bij deze zaak. Ja, Rick, wat zat hier nou allemaal achter? Ja, het was eigenlijk allemaal een soort complotje. Van tevoren hadden ze bij elkaar gezeten en ze hadden een heel plan bedacht. Die vrouw die is aangehouden, dat was een medewerkster van het casino. En zij zou ervoor zorgen dat na sluitingstijd de deur van het casino alsnog open zou kunnen. Er was een andere man, die zat al
voor sluitingstijd verstopt in de garderobe. En vervolgens zou er dan na sluitingstijd een derde man binnenkomen stormen. En die zou onder dreiging van een nepvuurwapen die vrouw dwingen om de kluis te openen. En vervolgens zouden de mannen er vandoor gaan met buit uit die kluis. Ja, ze hoopten op die manier €50.000 buit te maken. En dat konden ze goed gebruiken, want die 2 mannen die zaten toen in geldproblemen. Ja, dat liep toch net even wat anders, hè? Zagen we net. Ja, het is bijna komisch, hè? Ja, het gaat er allemaal best knullig aan toe. Uiteindelijk, die man die komt dus inderdaad ten val, kan overmeesterd worden. En daarna wordt de politie gebeld. Nota bene ook nog eens door de vrouw die in het complot zat. Die andere man die weet wel weg te komen. Maar vervolgens, een paar weken later, worden die man en die vrouw ook nog aangehouden. En vervolgens hebben zij 5 maanden lang in de gevangenis gezeten. En nu, na 2,5 jaar, een rechtszaak. Hè? Ja, toch iets minder komisch. Maar ze hoeven in ieder geval niet meer terug de cel in. Hoe komt de officier van justitie daarbij? Nou, eigenlijk hebben ze dan er voordeel van dat het een complotje was. Want de officier die zegt, ja, die vrouw die wist er al van. Die wist van dat ze bedreigd zou worden. Dus ja, dan is er eigenlijk geen echte sprake meer van dreiging met geweld. En dat heeft dan weer invloed op de straf die hij kan eisen. En daarnaast houdt hij ook nog eens rekening mee met het feit dat de 3 verdachten ondertussen heel erg hard hebben gewerkt om hun leven wel weer op de rails te krijgen. Dus bijvoorbeeld eentje van had jarenlang drugsproblemen en die was daar nu van afgekikt. Dus ja, daar zijn wel echt stappen in gemaakt. Maar krijgen ze dan helemaal geen straf? Ja, zeker nog wel. De officier van justitie eiste nog wel de maximale celstraf. Hij zei nog wel, ja, jullie moeten nog wel ergens voelen dat dit echt niet kon wat jullie hebben gedaan. En ze krijgen ook nog als een soort stok achter de deur een voorwaardelijke celstraf van 8 maanden. Riek Bolt, dankjewel. Ook vandaag liet de lente van zich horen met aanvankelijk veel zon. Later volgde vanuit het westen wel meer bewolking, maar het bleef droog. En morgen krijgen we in de loop van de ochtend vanuit het westen te maken met regen. In de middag wordt het dan maximaal 11 graden en staat er ook een vrij stevige zuidwestenwind. En in het weekend vallen er vooral op zaterdag nog buien. Zondag is het dan weer een stuk droger met wat meer ruimte voor de zon. De temperatuur stijgt naar 11 of 12 graden. En na het weekend meer zon en ook hogere temperaturen. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu van deze donderdag. Nog een hele fijne avond en tot morgen.